Hi, welkom terug bij Embrace Your Life in de keuken van Germaine. Vandaag mijn cassavecake, ook wel bekend als boyo. Ik laat je stap voor stap zien hoe ook jij een heerlijke cassavecake zelf kunt maken. Wat is cassave? Cassave is een eetbare wortelknolsoort dat in Afrika gegeten wordt en ook in Zuid-Amerika. En oorspronkelijk komt het uit Brazilië vandaan. En op de Surinaamse feestjes kan deze cake, die boyo, die cassavecake, niet ontbreken. De ingrediënten die we gaan gebruiken kun je terugvinden in de omschrijvingen. En natuurlijk, op de tijdlijn staan de hoofdstukken vermeld. Dus zo kun je aanklikken en precies naar dat hoofdstuk gaan dat jij interessant vindt. Wat je nodig hebt is natuurlijk een grote kom, voldoende ruimte om je ingrediënten in te doen. Cassave en de kokos gaan er samen in. Een dag van tevoren uit de vriezer halen en dan kun je hem gewoon hierin doen. Er zit 1 kilo in, afhankelijk van hoeveel je wilt maken. Ik maak gewoon een kleine hoeveelheid, puur om te laten zien hoe ook jullie dit thuis zelf kunnen maken. En ga ze goed mengen, daar gaat het voornamelijk om. Ik moet wel zeggen, als je deze cake gaat maken, je krijgt spierballen. Ja. Goed voor jezelf zorgen en af en toe een lekkernij. Op de Surinaamse feestjes kan deze cassavecake, oftewel de boyo, niet ontbreken. Bruine suiker, rietsuiker, 6 eetlepeltjes, dat gaat erin. Je zal wel denken, wat een zoete cake, maar ik ben een zoete kool. Vanillesuiker kan er lekker gelijk bij. 2 zakjes trouwens. Huppakee. En weer mengen maar. Dit is voornamelijk echt een mengproces. En natuurlijk kokosmelk. 2 blikken van 400 ml. Dat gaat er lekker in. Huppakee. Je blijft maar roeren met dit. Roeren. En kun je alles niet vinden? Kijk dan ook naar de omschrijvingen. Dan weet je precies hoe je deze lekkere boyo ook zelf thuis kunt maken. Zie je dat het eigenlijk een lekkere papje al wordt? Want dat is de bedoeling. Dan doe je wat van die kokosgerast erbij. Wat geraste kokos, dat doe ik er ook bij. 1 kommetje. Eerst even roeren. Roeren. En dan blanke rozijnen gaan we erbij doen. 150 gram. Ik heb voor blanke rozijnen gekozen. Je kunt ook andere rozijnen kiezen hoor. Net wat je wilt. 1 eetlepel kaneel, dat gaan we erbij doen. Dan krijgt hij die mooie kleur. Ruikt zo lekker. Dat doe je erbij. Vergeet niet. Een theelepeltje zout. En roeren maar. Als dat geroerd is, doe je gelijk een geklutste eigeel erbij. 1 eigeel erbij. En ben je nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Dat kan anytime. Klik op de notificatieknop, zodat je op de hoogte blijft en geen 1 video mist. Amandelessensen, een theelepeltje, dat komt er ook bij. De boter waar ik voor heb gekozen is roomboter, ongezouten. Boter gaat erbij, 250 gram. Ik heb hem al lekker laten smelten. En kijk eens hoe lekker zacht dat is. Wat heel belangrijk, tussentijd altijd even proeven. Ik mis wat suiker. Hetzelfde schaaltje, 6 eetlepels. Lekker bruine rietsuiker erbij. En ik heb een glas melk hier. Ik doe mijn glas melk er ook nog eens bij. Alles zit er lekker in. Mooi. En weer roeren en mengen. Heel belangrijk. Vergeet in de tussentijd je oven niet voor te verwarmen op 185 graden. En dan gaat het voor 1,5 uur de oven in. Ik zeg 1,5 uur. Tussentijd altijd even kijken als je boyo, of natuurlijk de cassavecake, al klaar is. Het invetten van de ovenschaal is wel van belang. Doe dat lekker royaal. Wees niet te zuinig, want dan droog je cassavecake of je boyo, die droogt dan uit. Neem lekker een kwast of een spateltje en vet de bodem goed in. Als je een spray hebt om mee te pakken, dan kun je dat ook gebruiken. En dan komt de laatste fase. We gaan het in de schaal doen. Daar gaat hij dan. Hartstikke idee.
Ai, en spreid het uit. Keurig. Dit is een cake, hij rijst niet de schaal uit, dus dat is wel heel erg makkelijk. Wil je nog meer recepten zien van cakes? Laat het me weten in een reactie. En wie weet komt die cake de volgende keer ook op mijn kanaal. En anders kijk naar mijn snacksvideo's, bara of pastei. Dat zijn heerlijke gerechten die op een feestje niet kunnen ontbreken. Alles heb ik in de schaal gedaan. Het paste. Nog een paar klontjes boter erbij. Lekker wat klonten boter eraan toevoegen. Elk gedeelte zet je er wat. En natuurlijk, vergeet de lumpiaatjes niet. Die zijn ook heel lekker te eten als tussendoortje. Ik ben niet te zuinig met mijn boter, dus ook dat gaat er lekker in klontjes bij. En dan gaat hij de oven in. Mijn oven is al lekker warm. Et voilà, het gaat de oven in. Tot zo. En voilà, cassavecake bouillon is klaar. Ziet het er niet prachtig uit? Wacht nog even, laat het afkoelen. En ga dan in stukjes snijden. Krijg je niet alles op, kun je het lekker in de vriezer bewaren. Maar doe dan even de prikkie-prikkie test. Je prikt in de cassavecake. Zoek een stuk, blijft er niks aan het stokje over. Dan is hij gaar. Dan kunnen we lekker gaan eten. En het belangrijkste moment, check even als hij wat los zit aan de randjes. Oh, dat bereik je puur door voldoende de schaal in te vetten. Ja, soms moet het wachten en dan wachten. Hij schudt al bijna los. Nog eventjes. En dan is hij, als je dit hoort, komt hij al bijna los. Ik ben zo blij. Oh, van welk stukje hou jij? Ik hou van alles. Lekker snijden, een flink stukje. En dan kijk je hoe dit eruit ziet. Huppakee. Komt ie. Hij is nog warm. Hij is nog heel warm. Ja, ik zie hem al. Oh, geweldig. Ik wil hem niet slopen. Ik wil hem voorzichtig eruit halen. Hey, voilà. De stoom komt er gewoon nog vanaf. Ai, ai, ai. En de bodem is gewoon, blijft niets achter. En voilà, de cassavecake akaba. Eet smakelijk, sasalodi.